En eindelijk, eindelijk zag ik hem. En het hoofd van de zijnen er mazen is. De hoed op zijn hoofd was een grote ronde schotel. Een man uit zijn hengsels. Ik hoorde duidelijk de tanden van mijn angst. En de mazen is. Onmenselijk. Onrein. Tot in de haren van zijn baard. En ze gingen elkaar te lijf, Diodorin en Hermogenes. Ze groeven zich in elkaar. En ik zag toe. Alles was invervelen, compact, bloeddorstig, een baaierd. De duivel op straat in het midden van de wervelwind. Bloed. Ze sneden door spek onder menselijke huid. Ze kerfden in vlees. IJzer en staal, de messen rood, onontwarbaar. Zelfs elkaars bretels sneden ze door. Oh, en toen zag ik het duidelijke duidelijk te zien. Diodorin, die Hermogenes het mes in de hals stak en deed bloeden als een beest. Hij boorde zijn mes in hem, in de holte tussen schouder en keel. En de straal bloed golfde hoog omhoog en Diodorin sneed door. Om goed te doden. Daarna was er het eind. En deden ze elkaar de dood aan. En Hermogenes was dood. Dubbel dood en vermoord. Dubbel dood, die van de duivel. Er was geen enkele Hermogenes meer. Hij moest wel helemaal geel geworden zijn. Aardekleurig oker met sardonisch vertrokken gezicht. Een gezicht in het graf. Een Hermogenes.